K-fashion. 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 Hallo, hallo. Welkom bij deze nieuwe video. Wij zijn Jada en Joan, twinkelpaars. Vandaag zijn wij de K-fashion. Waar gaan we vandaag? We gaan interviewen. Kinderen zien om de foto te gaan. Wij zelf zijn al op de foto geweest. Eén keer, we gaan nog een keer om 4 uur. Middag. Dus kijken jullie mee. Is dit de eerste keer dat jij een fotoshoot doet of heb je het al vaker gedaan? Nou, ik weet niet hoe vaak, maar ik denk wel vaak. En vind je het leuk vandaag? Ja. Mijn haar is nu klaar. En ik vind het super leuk geworden. En het is volgens mij hetzelfde. Fenna, hoe vond je de fotoshoot? Ik vond hem superleuk. En heb je al vaker fotoshoots gedaan? Of is dit je eerste keer? Ik heb het wel vaker gedaan. Wat vind je het leukste om mee op de foto te gaan? Zoals dit, schattig en jurkjes. Of vind je het meer leuk om stoere dingen te doen? Maar ook een beetje schattig en stoer in. Dus dromerig. Ja. Oké, heel erg bedankt dat we je mochten interviewen. David, heb je hier shoots gedaan? Ja, vandaag. En ik hoorde dat jij langer bent en dat net zoals wij. En hoe vind je het tot nu toe gaan? Leuk. Oké. En waar kom je vandaan? Uit Emmermeer. En daar woon ik. En ben je al op de foto geweest? Ja. Vond je het superleuk of vond je het meevallen? Jawel, ik vond het wel leuk. Nu staan we naast Daniel. Hoi Daniel. Vond je de fotoshoot leuk? Ja. En heb je zelf al ervaring of is dit een van de eerste keren? Dit is de eerste keer. Hoi, wie ben je? Ik ben Sabrina van het K-Fashion Magazine. En heb je zelf K-Fashion bedacht? Ja, die hebben we zelf bedacht. We hadden het idee om een leuk tijdschrift op te zetten om modellen en brandreppers in de spotlight te zetten. En daarnaast ook leuk en informatief. Hoe zijn jullie er nou echt precies op gekomen? Nou, ik zat een beetje rond te kijken in de brandrepwereld en de modellenwereld. En ja, eigenlijk kwam ik toen op het idee, er is eigenlijk niks waarin ze zichzelf kunnen presenteren, behalve elke keer foto's zetten onder oproepjes. En daar wou ik eigenlijk een beetje verandering in brengen. Dus dat ze zich ook kunnen presenteren zonder overal op te reageren en op die manier in de spotlight komen te staan. Denk je dat het gelukt is? Ik denk het wel, want ik krijg steeds meer aanvragen van mogen alsjeblieft ook bij jullie in het tijdschrift. Want ze denken dat ze via ons dan gewoon ook hoger opkomen. Elena had laatst ook een eigen fotoshoot en toen werd er ook op en top gesproken over het K-Fashion Magazine. Niemand wist dat ik daarvan was, dus het is altijd leuk om te horen. Ja. En wat is er dan vandaag geweest?
Nou, vandaag is er dus een grote fotoshoot geweest. Die hebben we ten eerste opgezet om ons eigen merk te kunnen produceren, of te promoten. Ja, en dan heel veel mensen ook een kans te geven om een leuke fotoshoot te krijgen. Daarnaast hebben er heel veel shopjes hebben meegewerkt. Die wouden graag dat wij dan hun foto's gingen maken van hun kleding. Met de leuke modellen en natuurlijk van onze topfotograaf Picture Your Moment. Een hele drukke, maar superleuke dag. Of niet? Ja, heel erg. Hoe is Gay Fashion Magazine te zien? Op dit moment is hij te downloaden. Hij is zelfs gratis op dit moment nog. Gewoon op k-fashionmagazine.nl of op k-fashion.nl. En we hebben natuurlijk ook onze geweldige vlogjes in onze voorgesteld staan. Dus vergeet ook niet die te downloaden. En we hebben natuurlijk een Facebook-account, K-Fashion Magazine. Heel erg bedankt dat ik je mocht interviewen. Nou, jij heel erg bedankt voor alles. Ja. Een topvlogster. Onze topvlogster. Zijn we heel leuk. We hebben vandaag een superleuke fotoshootdag gehad van K-Fashion Magazine. Volg hun zeker ook op Instagram, YouTube en Facebook. Vonden jullie dit een leuke video? Geef een duimpje.